En in een vliegtuig vertrekt Barbapapa en zijn vrienden naar Afrika. Haal op het doek voor Barbapapa, het eind is zoek. Bij de familie Barbapapa, kom op bezoek bij Barbapapa. Kunnen wat delen worden, Dun, dik of rond. kort, vierkant, lang. Bezoek bij Barbapapa. Er is een Barbapapa, Barbamama, Barbabenno, Barbabella, Barbabientje, Barbaborre, Barbapop, Barbabee, Barbalala. Kom op bezoek bij Barbapapa. Barbapapa heeft zijn vrienden, de dieren, uit hun kooien bevrijd. In een grote koffer die hij van zichzelf gemaakt heeft, brengt hij ze aan boord van een vliegtuig naar Afrika. Daar zijn ze. Wat is die zwaar? Tja, met zoveel dieren in de koffer. Pas toch op. Hup. Oh, hup, hup. Barbatru. Wat is dat? Een koffer die loopt, als je me nou... Hé, kan je niet uit je doppen kijken? Jongens, nou kan het. Hé? Heb ik tropenkolder, een koffer die loopt? Nou ja. Wat krijgen we nou, een wandelende koffer? Wat krijgen we nou, een wandelende... Wat is dat voor een beest en dat op mijn terrein? Oh, die is even kwaad. Hup, hup. Barbatru. Als je me nou... Hup, hup. Barbatru. We zijn er. Iedereen uitstappen. Hoera! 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 Horen jullie dat? Kom mee. Ruik je dat? Kom mee. En zo kwamen alle dieren naar de open plek in het bos waar hun vermiste familieleden waren aangekomen. Dat is nog eens een feest. Oh, zie jij je familie niet? Kom maar eens hier. Let goed op, hoor. Hup, hup. Barbatru. Handig, nietwaar? Zo'n lang arm. Oh. Hij durft niet in het water te springen. Hup. Barbatru. Mama, mama, mama.
Tot ziens allemaal. Tot ziens, Barbapapa. Goeie reis en wel bedankt. Pas goed op in het vervolg. Tot ziens.